Ja, goeie. Goeie. Wat ben je aan man? Ik ben aan het wachten op mijn rit. Aha. En ik ga nou een rit, dus ik moet aan zijn patroon al jou. Aha. Dus dan ben je gewoon aan het wachten tot er iemand belt. Ja. En dan krijg ik de opdracht van de centrale om weer naar het volgende adres te gaan. En je hier nou krijg de centrale onder de telefoon. Nee, dat wil je even privé. Oh, zo. Dat moet ook gebeuren, hè? Ja. Dus, Maar wie dat dan? ik net zeggen. Oh. En wat voor rit heb je nou dan? Ik moet weer waarom al jou wat. Want ik moet er wel 12 minuten wezen. Oké. Oh, dat is Ron Riepljouwert. Dat is even gas, hè? Dat, nee, net gassen, hè? We moeten ons aan de regels houden. Oh ja. De boetes maar jezelf betalen, ik denk. Daarom. Ja. We passen wel op. Nou, best. Oké. Goeie rit. Goeie rit, dankjewel. Hoi. Hoi.